Het is de vijfde keer dat de Nationale Hulpverlenersdag wordt gehouden. Rutte is speciaal hiervoor naar Horen gekomen. Omdat ik vandaag namens 17 miljoen mensen dankjewel kan zeggen. Dankjewel voor die tienduizenden mensen bij de politie, de brandweer, EHBO, ambulance, nou iedereen. Een aantal hulpverleners kregen een speldje uitgereikt door de premier voor hun werk. Zo ook Harry Kelawan. Kelawan, Harry. Hij werkt al 40 jaar bij de gemeente Horen op het gebied van verkeer. Harry heeft tijdens zijn werk ook te maken gehad met geweld. Dan had ik een parkeerbord ingesteld in de binnenstad. En daar was een persoon daar niet mee eens en die kwam verhalen halen. En die wilde mij toch wat aandoen. Dat was heel, heel bedreigend. En wat voor impact heeft dat op u gehad? Ja, dat doet wat. Dat is niet niks. En je schrikt ervan. En je probeert je werk goed te doen. En als het op die manier gereageerd wordt, dan is het niet leuk. De man is echt met zijn vak bezig om het opnieuw voor jou en mij veilig te houden. En dan is er een achterlijke idioot die hem op zo'n manier aan het bedreigen is. Dat vind ik zeer aangrijpend. En dan kunnen we twee dingen doen. Politiek kan iets doen. Namelijk zeggen, joh, als je dat doet, word je strenger gestraft dan wanneer je ander type geweld gebruikt. Want je blijft met je poten af van onze hulpverleners. Maar we kunnen vooral als samenleving iets doen. Namelijk met z'n allen, met 17 mensen afspreken, dat we dat niet accepteren. Ja, bent u trots? Heel trots. Ja, ja, ja. Ja, toch een waardering op je werk. En niet van de minste, hè, meneer Rutte, die hem aan u uitreikt. Ja, ja, ja. Ja, we hebben op 28 juni hebben we ook Willem en Maxima hier gehad. En dit nu meneer Rutte. Ja, dat is niet niks. Nee, klopt. Dat doet me wat. Ja,